Ik ben de leeuw van Workum aan het vergulden. De fontein die in Workum komt. En als die maan die moet vergulden worden. Maar echt bladgoud. Maar echt bladgoud. 23,75 karaat bladgoud. Ik viel net zo volle druk, want ik haal in mijn leven zo volle vergulden dat ik eigenlijk... het is zuiver dagelijks werk worden. Nou, makje is dit net. Nee, dat beslist net. Nee. Maar al die maan en al die bobbeltjes en oneffenheden, dan is een wieserplaat of een wanne is al die mooi vlak, of volle vlakker in ieder geval, dat verguldt het makkelijker. In totaal werk je 5 Warkumer bedrouwen mee onder de fontein, zei ik kunstenaar Floor van der Leun. En hoe wie het om mij Cornelia Porcupine te werken? Ja. Nou ja, dat is bijzonder gewoon. Dat is spannend, want ik denk, jeetje, ja, die vrouw die weet het alweer. En ja, wie ben ik dan? Wat voor mag ik spelen, kan ik spelen? Voldoen kon haar eisen. Ja, dat is gewoon spannend. Ik heb me gehouden om Cornelia haar plan, om de foto's die er binnen. En die heb ik uitgewerkt. Het is een vriendelijke vrouw. Ze schudt goed, is opbouwend. Het ik duidelijk merken lieten, ik jou die opdracht, dus ik heb vertrouwen in die. Dus ja, dat kon eigenlijk net beter. De meningen binnen wat verdeeld over deze fontein, wat vind je er zelfs van? Ik vind het geweldige dingen zo langzamerhand worden. Maar als je nog vraagt, je vindt ze mooi? Nou, ja, ik vind ze wel mooi, maar net als zoiets van, oh... Ik vind de fontein van Ljout vind ik bijvoorbeeld heel erg mooi. Die staat er echt prachtig, maar die is gewoon, dat pakt heel mooi uit. En dat kan hier echt mooi gebeuren. Als het eraan staat, dan kan het best wezen dat we het al hier toch heel erg mooi vinden. Dus, en dat hopen we maar. De fontein wordt 24 april te plak zet, hier in het centrum van Warkum.